keer voor 600. Ja. Maar dan is dit zo stalen. Geweldig. Maar dat is het topstuk van de veiling vanzelf. Daar zijn wel meer dingen bij. Hè? Oké. Een boel wordt weer net altijd leuk vroeger. Er waren natuurlijk de meeste versterren of ze gewoon failliet of ze konden de berekening niet betalen. Dan kwam er een boel. En dat weer voor de gemeenschap weer natuurlijk een kans om bij wat moois te kijken. Maar voor hun weer het natuurlijk een tragische gebeurtenis. Zit er nog wat bij voor je? Nou, misschien zit er wel wat bij, ja. Ja, waar ben je op ziek naar dan? Nou, wat allemaal bussen of zo, no? Nou, van alles wel wat, maar ja, krijg hoe duur het wordt, nou. Ik ben wel een beetje zenuwachtig. Ik denk nou, krijgen we wel genoeg volk, maar het begint nou wat te komen. Ja, als je niet op rug wordt bij, ja, dan wordt aan tekenen, brommer een autootje. Ja, al wat je, nou. Ja, er zit mooie ding tussen, dus... Wat vind je zo mooi? Ja, die gewassen, hè. Ja, er zullen vrouwen net zo blij mee wezen, maar... Dan kan je ze altijd in de pannen laten. Ik begin met 20 euro, nu met 20 euro. Daar, 20 euro. 30 euro, 30 euro daar. Wie meer dan Elke keer, ja. De laatste, ik denk een hier of zo'n 20 dat we door gaan zo'n beetje. Dit hier wel extra speciaal, want wij een Frans Pelikaan die had dus dit tabbedeeld, zeg maar. En nou ja, hij is ook de oprichter van uw Slailfeest West en ja, die bijzondere baan. Hè, wie de eerste feest. 22 weer de eerste keer bij je achterhoofd aan de Buitenwijk Jouwen. En daar hebben we voor de eerste keer tussen, nou, toen winnen we heel iets kabouters. 4 hier. Ja, 4 en zo. Nou ja, toen winnen we er ook altijd bij en dat is eigenlijk altijd zo belangrijk. Kleren. Dus voor u is het gewoon een... ja, die had erbij. Dus hij is begonnen als huisarts en toen zien hij de woon dwarpsarts. Ja. En op een gegeven moment had hij dat eerder daarmee ophield en had hij de praktijk verkocht. En kreeg dat ik mij een heel soort meer voor dit soort werk. Dus hij had toen wat boeren om hen te samelen en dat weer bij ons naast huis. In intentie van die ouders blauwe zwarte kleden. En daar stond dus met hem dan mijn oudje en mijn vrouw van Jan Liester staat dus stond ze soep of poeiermelken te verkopen naar Wast. Nou, zo is het begonnen, dat gaat nergens over. Nee. En dan is het zo'n festival worden. Wat doet je hem dat? Wat vind je hem ervan? Nou, niks. Dit is het voor u. Ja? De rest boeit me net. Nee, dat klinkt misschien heel raar, maar wist, wij zijn een dag bezig met dit. En dit eigenlijk wat we hier toch kennen in dag. Het is te volle. Wij zijn vanmorgen van zo'n uur bij in Spier. En dan hebben we om 10 uur het spel klaar staan, kwartier tot 10. Nou, en dan is het dat van beetje 4 uur en dan ben we de rest van de dag en morgen de hele dag weer bezig met oprijden. Wie 30, 40 euro, wie meer 50 euro, even avanceren. 60 euro, 70 euro, wie meer dan 70 euro. Ben je aan het wonen? Siermet. En het houdt in? Nou, dat we zeg maar, het sier wat testen moet, dat we dat in een bepaalde hoeveelheid in de zak nog hebben. Dit is nou, rond de 40 kilo denk ik als wel. Dus het is wel redelijk zwaar. Lijkt hier nou hebben we 1000 kilo gezet al. Dus ja, ik ben nou nog maar 15. Dus dit is eigenlijk de eerste keer dat ik überhaupt mij help. Vorige jaren kon ik gewoon een beetje rondrennen en snoep halen en zo. Dus ja. Maar ja, het moet nou ik maar een keer. Het is nou een grote vent. Ja, precies. Aan het werk. Ja. Als Lietse bands moet mij altijd wel met paken maar ja. Alleen nog vooral mij heid en uw zoon. Ja. Paken weer een beetje de leaders, zeg maar. Die ook de opdrachten dan heid en oom Wilbert en die voeren nu. Ja. En wij de holpen, we kunnen helpen mij. En ja. Hij heeft een duidelijke mening over wat het vond van het feest en wat er hier gebaren moest. Ja. Maar de meesten moeten het doen en daar had er altijd wel van stond, denk ik. Nou ja, hij spaarde de kool en de guide net, dus hij weer bijzonder. Ja. 50 euro, 50 euro, 60,
70 euro. Wie meer dan 70 euro? 80 euro. 80 euro daar. Niemand meer, eenmaal andermaal, volgens mij krijgt. Nou ja, nu is het de cirkel een beetje rond, toch? Voor Pelikaan. Dus het wordt weer verkocht op Sint-Laelfeest en dat is natuurlijk wel heel mooi. 1150 geboden. Eenmaal, andermaal verkocht. 1150 daar. Die meneer met die bril op. Dit is zo uniek, dit willen we zeker net weer. Ja, dit is gewoon fantastisch. Hè? Ja, je bent wij mee opwachsen. Dat erin wordt dan in je bloed. Dat, ja. We weten het bij. Ja. Dit is voor geheel te geven. Nee, hè? Nee. Maar wat, en de rest van de spul, doet je hem dat nog wat? Kan het nou vlug bier? Ach, dat weet ik net. Wist ja, hoe mooi dat nou zeggen. Ik heb toch wel wat van mening best, hè, dat ik je wil, maar ik wil eens zijn. Ik zeg, we moeten gewoon wat dingen bij elkaar die we behappen kennen. Hè, hij heeft een droge baan, ik heb een droge baan, we hebben bedrongen. Ja, en het moet alle jaren gebeuren. Het kost ik procent. Met wie ik dus hij zien wil, hè, laten we dat voorop stellen. Ja, hè? Ja, hij heeft het zelf georganiseerd, vlak van zijn ideeën. En nou, ik ben er wel blij mee. En er nog een? Nou, verder net. Nou, we zijn hier ook aan het testen, dus we hebben wat oors te doen. We moeten zorgen dat we van 4 uur en voordat het lijnwetter is, dat we deze bult en de wijn terug hebben. Hij zou de laatste wezen om zijn nieuws te zeggen van je moet net draaien dit hier. Nee. Zeker niet. Nee. Nou, en dan jong lid, we even dan spelen we het staan weer even goed uit, hè? Zo je zeggen. Ik belangrijk, hè? Dat is een hoogtepunt, hè?